Ze waren hier al eerder deze week, Irene Kuiper en Frans Mulder, om te vertellen over een initiatief dat jullie zijn gestart. Een heel mooi creatief project. En vandaag zit daar een mooi soort staartje aan. Leg nog eens uit wat het is, waar het over gaat. We zijn hier dinsdag geweest om te vertellen over de posteractie. Een kunstwerk voor de kunsten. Omdat wij denken, het is 2 voor 12 voor de kunst. En we zijn met een aantal mensen, waaronder Joris van Veldhoven, ben ik begonnen met posters te verzamelen. Joris van Veldhoven is decorontwerper. En we hebben allemaal posters verzameld van gecancelde voorstellingen. Concerten, festivals, evenementen, professioneel. Ja. Van alles wat verloren is gegaan door de coronamaatregelen. Ja, ik ben langs zoveel van die posters gereden de afgelopen maanden. Dat ik dacht, ga niet hoor. Dat ze nog in de stad hangen. Nog in de stad hingen. En we geelt ook een beetje. Ja, het is allemaal een beetje regend. Ja. Het mooie van haar idee was, toen ze dat vertelde, want het is haar idee allemaal. Hè. We zitten hier allemaal doordat zij dat op te stoken. Noem haar tegenwoordig Dora Demonstrata. Dora Demonstrata. Hou niet op. Mooi. Het mooie van het idee is dat ze zei, je ziet steeds filmpjes en dergelijke. Maar als je dit ziet, wordt het zo wezenlijk. En ik ben er net eens langsgekomen. Ik zag voor het eerst nu dat hele ding. En het is ongelooflijk. Eerst denk je, allemaal posters. Maar ga je kijken en dan zie je al die verhalen daarachter. Ja. En al die producties zijn plotseling gestopt. Ja. Ik geloof dat er nu al iets van 500 en ze melden zich nog aan. Ja. En het is niet een soort apartheid. Dit is het begin van de actie, zal ik maar zeggen. Hij gaat nu van start. Ja. En er zijn er nog plannen. Ik ga weer even terug naar door. Ja. Vorige week heeft de Creatieve Coalitie een paraplu, zou ik maar zeggen, van inmiddels 42 belangenbehartigers. Die hebben besloten dat ze dit ondersteunen. En dat ze heel graag willen dat dit uitgerold wordt op de stoep van het Binnenhof. Kijk. Op 29 juni, als het debat wordt gevoerd over meer geld voor de culturele sector. Dat is te gek, want dat maakt het echt dan zichtbaar. Precies, en dan moeten ze er overheen stappen of erop stappen. En dan stap je op al die verhalen. Van verhalen die geëindigd zijn. Ik neem aan dat jullie, dat bereikt jullie. Wat is nou een verhaal dat je denkt, verdorie, nou, we dat hebben is me gevraagd, zo bijgebleven. We hebben ook gevraagd aan mensen of ze in de plakrand wilden schrijven om hoeveel mensen het achter die poster ging. Ja. Dus hoeveel medewerkers, hoeveel mensen cast en crew, hoeveel mensen op kantoor. Dat hebben heel veel mensen gedaan, dus dat kan je als het goed is straks ook zien. Ja, en wij hebben natuurlijk ook zoiets hier gaan met die 600.000. Ja, precies. Ja, precies. Eigenlijk hetzelfde idee, hè? Om voelbaar te maken wat het is. Fysiek en voelbaar en tastbaar, zodat men gaat bewegen. Ja. Maar als je het nou voor een voorbeeld hebt van waarvan, zoals ik heb dat erg met Hello Dolly. Ja. Ja, ik was uitgenodigd voor de première, vond ik het leuk, maar ik moest zelf spelen in Velsen. Dat is een hele leuke middag. En toen dacht ik, toch wel leuk, om nog even filmpjes te zien en zo. En dan blijkt achteraf dat ze het maar één keer spelen. En dan komt dit. En dan staat al die decors, die mensen, die keihard. En het is een beetje een cliché op wat het keihard. Maar dit is wel dansen en springen echt heel hard. Nee, dat is, I know. En dat ligt dan plotseling, die energie die in die lichamen zit om die tournee te beginnen. Ja. Dat is plotseling weg. Ja, is weg. En dat is toch een coitus interruptus waar je u tegen zegt. Dus, ja, die zijn maar ook hele festivals. Laten wij eens eventjes met elkaar gaan kijken naar de. Nou ja, het is eigenlijk de eerste officiële onthulling van hoe noem je dit? We noemen dit Rode Loper. En de actie in totaal heet het is 2 minuten voor 12 voor de kunst. Want kijk, als je nou hier niet goed voor zorgt, dan is dit allemaal weg en het komt nooit meer terug. En dat is natuurlijk nu al aan de hand. Maar dit is nog maar een deel, hè, want niet iedereen heeft wat ingestuurd. Maar dit is maar een deel. Gigantisch. Dus mensen kunnen nog wat insturen. Dit is, nou, we zijn begonnen met 3,5. Je ziet ook de streep in het midden. 3,5 bij 60 meter, maar het kon er niet in. Dus we hebben het nu naast elkaar gelegd. En het is dus nu 7 bij 30 meter. En dan loopt het nog net een stukje op het eind. Als het in het Binnenhof wordt neergelegd, is het bijna een voetbalveld. Ja, maar dit wordt, als je hier overheen moet stappen. Je kan hier niet zomaar overheen stappen. Nee. En het mooie is, we hebben nu nog een poosje te gaan en we hebben gezegd tot 23 juni kunnen mensen nog de posters insturen die al weten waar dat naartoe zou moeten. Jeetje, hoeveel posters zijn dit al? Dit zijn er rond meer dan 400. Aan 0 en aan 2 en soms aan 3. Het is pijnlijk. Het is eigenlijk heel. En je ziet hoeveel met liefde iedereen die posters gemaakt heeft. En wat er tussen. Je ziet daar Dordrecht Tolen, dat is een Dordts museum. Je ziet klassiek, je ziet theater, je ziet pop, je ziet festivals. Nou, het is allemaal bam,
Nou. Ja. Ik was van de week, gisteren was ik opeens weer aan het repeteren. En wij zijn 12 maart gestopt met een initiatief. Dat was de dag dat alles dichtging. En ik legde het mapje op de piano en ik haalde gisteren het mapje. Het mapje, ik word er weer emotioneel van. Ja. Het mapje weer tevoorschijn, want we gingen weer eens even kijken wat we wilden gaan doen. Ja. En we hadden alle vier iets van... Ja. Jongens, wel op wat afstand, is er gebeurd? Hè? Wel op afstand, hè, die repetitie. Ja, ja, absoluut, ja, absoluut, absoluut. Maar het is waanzinnig wat er gebeurd is. Dit beeld is natuurlijk extreem sterk. En jij hebt daar ook nog muziek bij gemaakt. Nou, je hebt een nummer geschreven. Ja, nou, wij zijn dus vrienden. Ze vertelden dit, vond het een fantastisch idee. En ik schrijf liedjes al jaren. En ik treed ermee om met Purper altijd gedaan. En over anderen geschreven. Toen dacht ik, maak er een lied bij. En dat heb ik gemaakt samen met Diederik Ensink. Die gaat straks ook een dingetje zingen ervan. En ze vond het goed, het lied. Dus dat was ik al blij mee. En dat hebben we opgenomen. Dus het wordt het clublied. En George van der Pannen was ik heel blij mee. Die zei, ik ga daarvoor staan, ik zing dat. Samen met Christanne de Bruin. Ja, en ook niet de minste. Grote rol gespeeld in de film De Dirigent. De afgelopen jaar. Geweldig. En ze staan hier glunderend achter je. Ga door, ga door, ga door. Ja, dus we zijn heel blij. En dan zit er in het midden nog ergens een stem van een oudere heer even. Als het goed is, staat het op een tape nu. Maar dat is Hans van Wilgenburg. Die heeft meegewerkt om een soort boegbeeld weer voor onze generatie. Van al die programma's over theater. En die zegt dan ergens in het lied. Dus als het er niet op staat, weet je dat hij dat zegt. Hoe koesteren we het jonge talent van vandaag? En het jonge talent van vandaag. Nou, wij gaan uw aandacht vragen. Thuis allemaal voor George van der Pannen, Christanne de Bruin en Diederik Ensink. Een nummer van Frans Mulder en dit heet... Wat weg is, komt nooit meer terug. Waar is de wereld gebleven? Waarin voor publiek in een zaal acteurs graag een voorstelling geven. Hoe lang duurt het nieuwe normaal? Waar is de wereld gebleven? Wanneer klonk voor het laatst de muziek en werden concerten gegeven voor zalen vol juichend publiek? Toneel, poëzie, opera en ballet, musicals, lezingen en cabaret. Gedrang bij de kassa en in de foyer. Wanneer zingt de zaal weer uit volle borsten mee? Waar is de wereld gebleven, waarin je soms troost ondervond? Aan wat je aan kunst kon beleven, lang voor een lockdown bestond. Ja, waar is de wereld gebleven? Het is een eenvoudige vraag. Wie houdt de verbeelding in leven? En dit jonge talent van vandaag? Spelers door het land, in de bus op tournee. De avondvoorstelling. De matinee. Cultuur is gezondheid, gezondheid vitaal. Niet voor de elite, voor ons allemaal. Waar is de wereld gebleven? En waar blijft de steun in de rug? Dus hou het theater in leven. Wat weg is, komt nooit weer terug. Wat weg is, komt nooit meer terug. Wat weg is, komt nooit meer terug. Fantastisch.